Lieve broeders en zusters, landgenoten, Srana Mangs, Srana Omas. Terwijl wij het afgelopen jaar achter ons laten, laten we gezamenlijk reflecteren op onze prestaties en uitdagingen. En laten we met hoop en vastberadenheid vooruitkijken naar de toekomst. Elk nieuw jaar biedt meer kansen en mogelijkheden voor groei en ontwikkeling. We hebben als natie en als volk standvastig gestaan te midden van moeilijkheden. Samen hebben wij obstakels overwonnen en hebben wij laten zien wat we kunnen bereiken als we verenigd zijn. We hebben geëvalueerd welke gebieden voor verbetering vatbaar zijn en welke nog om extra aandacht vragen. 3,5 jaar geleden nam het volk van Suriname namelijk een duidelijk besluit, een belangrijk besluit. Wij willen dat het anders moet. Het roer moet om in ons mooi land. En wij kregen als regering een duidelijke opdracht. Maak ons leven makkelijker en zorg voor duurzame groei en ontwikkeling. Een opdracht die we met een opgeheven hoofd hebben aanvaard. En waaronder wij onze schouders hebben gezet. Het harde werk is in 2020 begonnen en dat hebben we voortgezet in 2023 en dat zetten wij ook voort in het nieuwe jaar 2024. We hebben structuur gebracht in de strategische planning en de uitvoering van onze prioriteitsgebieden voor duurzame ontwikkeling en groei. Er is stabiliteit gebracht voor ons land. Er zijn ook besluiten genomen die ons allen hard hebben getroffen, maar zijn bovenal ook besluiten genomen die voor vooruitgang hebben gezorgd en nog steeds zorgen. En dat zal ook zo zijn voor de komende periode. Het IMF-programma, een homegrown programma, hing als een heet hangijzer boven ons hoofd om ons uit de toenmalige financiële malaise te halen. En die kritiek was wederom voelbaar. En merkbaar op momenten die wij nooit meer zullen vergeten. En zeker die van 17 februari 2023. Een demonstratie is uitgelopen in rellen, plunderingen, brandstichtingen, geweld en vernielingen. Veel burgers waren slachtoffers van de rellen. Ondernemers en zelfs de media moesten lijden onder de ontstane situatie. Het is zeker geen gemakkelijk jaar geweest, maar wij hadden een opdracht om te vervullen die door burgers van ons land luid en duidelijk was opgedragen aan ons als regering. Het eerste waarvoor wij moesten zorgen was een beter draaiende economie. En hier komen enorm veel zaken bij kijken. Suriname moest uit een morele, financiële en sociale crisis worden gehaald. Er was inderdaad een hoge schuldenlast, wisselkoersen schoten continu omhoog. Maar werden kunstmatig laag gehouden
Er was zware inflatie en de prijzen in de winkels bleven stijgen. Aan sommige producten ontstond er zelfs een tekort. De staatskas had geen geld meer en er was een ernstig tekort aan deviezen. Maar ook het wantrouwen in de financiële instituten maakte het leven voor iedereen onzeker en corruptie was aan de orde van de dag. Daarbovenop kwam vanaf maart 2020 de COVID-19 pandemie. Deze morele, economische en sociale crisis voelen wij op sommige vlakken nog steeds, ook na 3,5 jaar. En het herstel hiervan zal nog jaren gaan duren. Astanamangers mogen trots zijn op de mijlpalen die reeds bereikt zijn. We mogen ja tussentijds deze mijlpalen vieren en niet alleen kijken naar wat er allemaal moest gebeuren. Een belangrijke levensles en nieuwjaarsboodschap is daarom dan ook: sta stil bij wat je al hebt bereikt en vier deze successen. Kijk niet alleen naar wat je nog moet bereiken. Deze successen die door deze regering zijn bereikt, waren alleen mogelijk door uw bijdrage. Ja, lieve broeders en zusters, Jaja, Sarnamang en Oemas, jullie hadden geloof in eigen kunnen en jullie zijn gericht gaan werken aan verbetering. Organisatorische veranderingen en cultuurveranderingen moesten gefaseerd plaatsvinden en zijn nog steeds gaande om duurzame groei en ontwikkeling te bewerkstelligen. U heeft meegewerkt om binnen 3,5 jaar structureel te werken aan de belangrijkste cultuurverandering voor verbetering in de verschillende prioriteitsgebieden. Onze kredietbeoordelingsstatus is hierdoor verbeterd. Onze staatskas heeft eindelijk weer een stabiele inhoud. Onze schulden worden op tijd afgelost. Onze wisselkoersen worden op basis van vraag en aanbod gestabiliseerd en niet kunstmatig laag gehouden. En er komen meer en meer deviezen vrij. De inflatie gaat omlaag en de koers heeft afgelopen dagen zelfs een dalende trend vertoond. Beste aanwezigen, jullie zien allemaal wat het mogelijk is. Broeders en zusters, we hebben het samen gepresteerd. We hebben het samen gedaan. En we hebben het als Surinamers zelf gedaan. Wij zijn samen in staat om ons land uit de malaise te halen. Maar natuurlijk zijn wij er nog niet. Er zijn nog vele uitdagingen die decennia lang spelen en waarvoor wij structurele oplossingen nodig hebben. De prijzen in de winkels zijn bijvoorbeeld nog steeds te hoog, ondanks de daling van de inflatie, ondanks de daling van de wisselkoers. En hiervoor is er niet 1, 2, 3 een structurele oplossing, omdat dit afhankelijk is van veel meer factoren dan wij denken. Maar we zijn hiervoor om ook tussenoplossingen te zoeken en kunnen nu al door verschillende sociale programma's gezinnen, ouderen, personen met een beperking en anderen die hard nodig hebben maandelijks ondersteunen met een financiële tegemoetkoming. De diverse basisproducten hebben nu vaste prijzen in de winkels.
En natuurlijk moeten die lagen. En er zijn door de regering foodbaskets geopend in samenwerking met de private sector. En dat zijn speciale winkels in de woonwijken waar men basisgoederen voor een sociaal tarief kan kopen. Ingaande 1 januari zal de belastingvrije grens bedragen 9.400 voor alle werkenden, voor alle personen die ook belasting betalen. De belastingschijven worden verruimd naar SRD 3500 met belastingvoordelen voor de werkende klasse. De koopkrachtversterking voor ambtenaren zal van 2500 naar 3500 worden opgetrokken. Hierdoor gaat de koopkracht van de gehele samenleving flink vooruit. Men zal een hoger netto bedrag overhouden in de portemonnee. Met de koers en inflatie die een dalende trend tonen, zal dit netto bedrag ook veel meer waard zijn. De SRD neemt in waarde toe. AOV, AKB, de financiële bijstand voor mensen met een beperking, de financiële bijstand voor zwakke huishoudens, zijn ook allemaal verhoogd. Alle senioren burgers ontvangen een bedrag van 1800 SRD als koopkrachtversterking. Elke Surinamer kan nu ook makkelijker een huis bouwen via de woningbouwprojecten tegen aantrekkelijke financieringsopties. Beschikking van houders wiens percelen niet toegankelijk waren, worden nu met een programma gefinancierd door de regering nu toegankelijk gemaakt met de nodige logistiek en infrastructuur. Men kan goedkoop bouwen met een hypotheek welke een hele lage rente heeft van 7% en u mag een lening nemen tot een bedrag van 1,6 miljoen SRD. Voor de lage inkomens hebben we het Affordable Housing Program en sociale woningbouw. Men kan nu ook goedkoop grondtitels omzetten naar eigendom door middel van grondconversie. Hiermee heeft de regering u enorm veel zekerheid gegeven op uw grond, welke een eigendomstitel heeft, en dat blijft voor u altijd zo. A grow naf you. A grow naf you Peking. A grow naf you Grand Peking. Elke Surinaamse burger heeft recht op een plek die zij thuis kunnen noemen. Het is onze taak als regering om hiervoor te zorgen. De corruptie wordt ook de kop ingedrukt en de ontstaande situaties worden publiekelijk aangepakt door de autoriteiten. En de anticorruptiecommissie is operationeel. Wij nemen de opdracht van ons volk, van u als burgers, serieus. Wij blijven doorwerken om uitdagingen om te zetten in oplossingen voor verbetering en groei. En daarvoor hebben we ook een beoordeling gehad van de internationale gemeenschap. En we zijn door deze beoordeling uit de Selective Default SD status. Dat betekent dat de kredietbeoordeling van ons land verhoogd is van SD naar CCC plus
met een stabiele vooruitzicht. En broeders en zusters, wat betekent dit voor ons land? Wat betekent dit voor ons als een man? Ja, we kunnen weer ademen. Ons land is uit de diepe crisis. En er is nu ruimte om te gaan groeien. En we gaan allemaal vooruit. Er is vertrouwen vanuit de internationale gemeenschap om in Suriname te investeren. We kunnen nu meer doen voor onze burgers, voor onze Surinamers. In de komende periode gaan wij door met het investeren in onze lokale economie en het stimuleren van meer productie voor ons land. Hoe beter wij in staat zijn om voor onszelf te zorgen en onze eigen behoeften te voldoen, hoe beter wij in staat zullen zijn om onze lokale economie positief te versterken. En we blijven mogelijkheden creëren voor duurzame groei en ontwikkeling. En in dit kader kan ik zeker noemen de toename van de productie in de agrarische sector, de stimulering die de regering geeft aan agrariërs, maar ook die productie die hieruit verkregen wordt. Die producten kunnen ook afgezet worden naar onze eigen regio, naar Barbados, waarvoor wij onze National Carrier SLM de opdracht hebben gegeven om de vracht van deze boeren te transporteren naar Barbados. Hetgeen een enorme potentie is voor groei van onze economie, maar ook de groei van onze afzetmarkt. De ontwikkelingen in de olie- en gassector en onze carbon credit status bieden ook meer mogelijkheden voor het genereren van inkomsten. Het proces om investeerders aan te trekken voor de ontwikkeling van het bauxietproject in West-Suriname, in het zogeheten bakhuisgebied, is al ingezet. Dat zijn inkomsten die we allemaal hard nodig hebben om ons land duurzaam verder te ontwikkelen. Maar om een betere gezondheidszorg en ook een beter onderwijs aan u te bieden, moeten wij ook maatregelen binnen deze sectoren treffen. Er komt meer goedkope medicatie uit India en dat is zeer binnenkort, als het goed is, worden ze al verscheept. En deze medicijnen moeten voor elke Surinamer beschikbaar zijn. De medische dienstverlening aan de samenleving wordt gemoderniseerd. Een nieuw operatiekamercomplex is dit jaar in gebruik genomen. En tegelijkertijd is een startsein gegeven voor de rehabilitatie van de westelijke vleugel bij het Academisch Ziekenhuis. En we hebben 8 miljoen euro ter beschikking gesteld van het ministerie van Volksgezondheid om te investeren in apparatuur, in apparaten en alle middelen die specialisten nodig hebben om een optimale gezondheidszorg te kunnen bieden aan jullie allemaal. We gaan ook een beter jeugdbeleid voeren met een effectieve coördinatie vanuit het kabinet. Onze jongeren zijn namelijk onze toekomstige leiders. Zij zullen onze toekomst moeten gaan ontwikkelen. Daarom zijn de jongeren ook op presidentieel niveau vertegenwoordigd in een jongerenplatform op het kabinet van de president. Het versterken van onze internationale betrekkingen zal op termijn ook meer zorgen voor een gezond
investeringsklimaat en buitenlandse investeerders aantrekken. Beste mensen, aanwezigen, er is in de afgelopen 3,5 jaar heel veel verzet en er is ook heel veel bereikt. Omarmt u dit en wees bewust hiervan. Beste mensen, we gaan door met ons beleid. Gaat u ook door met uw inzet, met uw bijdrage. En ik weet, het was waar. Het waren geen gemakkelijke jaren. Maar u ziet de resultaten. En zoals eerder gezegd, u ziet ook de doelpunten. We hebben niet zomaar samen zoveel offers gebracht. En daarom zeggen we, it's time to give back to the people. En in 2024 zullen we doorgaan om ons positief te blijven inzetten. Beste mensen, we kunnen alleen samen met elkaar, en dat zullen we ook moeten doen, in eenheid, in teamverband, om een duurzame ontwikkeling en groei teweeg te brengen voor onze samenleving. Samen vooruitdenken, samen bundelen en samen werken zijn namelijk essentieel voor de weg die wij verder moeten bewandelen om voor vooruitgang te zorgen. De nationale dialoogsessies waren ook een belangrijk eikpunt om na te gaan hoe ver wij met elkaar zijn en wat er nog meer moet gebeuren om te komen waar we willen zijn. Laten we daarom in 2024 meer openstaan voor elkaar. Laten we meer naar elkaar luisteren. Laten we tolerant zijn naar elkaar toe. En laten we in dit nieuwe jaar ondersteunend zijn naar elkaar. Laten we elkaar bemoedigen en aanmoedigen om het beter te doen. En ik dank u allen uit het diepste van mijn hart voor jullie betrokkenheid, voor jullie bijdrage en voor de resultaten die we gezamenlijk hebben ontwikkeld. En we hebben daarmee een mooi 2023 gecreëerd voor onze samenleving. Dankjewel en ik geef jullie daarvoor allemaal een applaus. Beste mensen, lobby brada na sisam. Ik kijk er naar uit om samen met u door te werken aan een duurzaam, stabiel en gezond Suriname. Een Suriname waar onze broeders en zusters in harmonie leven met elkaar en samenwerken aan ons welzijn en welvaart. Ik wens jullie allemaal een gezond, een welvarend en een gelukkig 2024 toe. Een gelukkig nieuwjaar. Wamboe, nieuwjaari. En we blijven bidden voor ons land. En we danken ook onze schepper voor het willen leiden van ons in ons beleid. Voor het willen leiden van ons als volk. En voor het willen leiden van ons land. En zoals wij dat ook elke keer bevestigen in ons volkslied. Umu city akondre boom. Nanga gado lek ufesi mano. Tambo, and God bless you all.